je van mij wat geld. Als ik in kom staan, ik heb een werkje van, ik heb werkje, maar hij werkt op papier. Als een schakel, misschien was het geld, misschien gewoon iets op dat hier. Waarschijnlijk wat je dan niet geld. Want je breekt ook niet geld wat we schrijven. Maar als betekent, krijgen we ook heel kan, maar moest dat voor ieder wees. Aanstoten, si my uncle, on yumi dimenso quality, si my uncle, struggle met de abans ons iets krijgen. Als ik navraag doen bij die mensen, om mij te kan helpen, dan lijkt het voor mij alsof alle verwoord mij van alle af, alle bedankt mij. Deze skillen die man, hij is gewoon wat die man, hij was niet droom geweest. Dus kan ik zomaar klomp kan het zien ook jullie dorp op klein klootjes en dan ook hier rond die kloot kan het zien en dan krijg ik jammer aan ik het misschien nog geld van les ook misschien honger nou aan geld wat ik ook geschaald dan koop ik van ook daar op iets om te eten ja les zei nog die ja ik kan het zien zo dapat lugar sa hindi kaya out sila ko naman taka kuha sila palaw sa prata mo naman siya gaya pula may tirut kaja baik at bang bang at pinakalilaw din per paklay naman si pat plek rabi na din para ilong at sabi kapangan na wala sila mes maskin ay say kuna ta club maskin ko na yan to ano wala biyak pa din sino mo naaflat pakuwat na to sa mga bidon ang tek pagsulag siya mo Dat is mijn nachtje en zij is nou hier en oma, om te kijken aan mijn oma's huis. Ik slaap op het tijdje hier bij haar, om ook te kijken zo aan de kennis. Ik blijf met meisje, maar ik slaap op het tijdje. Als ik hier wil opnemen, dan meisje te gaan slapen. Als ik misschien zo laat niet ik kom maar slapen. Hier zijn dingen is moeilijk in me nemen. Stel je maar zwaar op die jaar. Stel je zwaar is. Als ik maar samen tijd het moeilijk komt. De andere mensen te vragen, of je vraag kunnen zien. Zoals ik ook, ja, ik paar ook zien manier. Maar ik was niet, maar tijdjes, als slapen zo nooit zo maar kon je aan toen laks kon je aan die doen gewoon. Laks ook aan dus maar niet zo aan vaak. Ik zie maar ook klaar. Maar ik paar, laat zien bij elkaar, Ik mag hier om van mij. Zijn meer uur man, laat zien nou weer dan. Saya tak lain mah kau bawa mata fai pun nak kantal, lain mah balik nak unik terong. Sama, itu ni batum pemaki. Mas kami semua nak cilang cilang tu jadi itu. Ya.
pasti kan eigenlijk kan komen zien. Echt al meneer. Maar de mensen kunnen werken. Hoeft je nou wie is weer te rond toe. Begrijpt je nou wie is weer te rond toe. Zie meneer. Partij keer aan denk op mezelf. Ik kan mama liever wel, maar je kan even mama weer te rond toe dan kan meneer. Zie meneer, doe je wat goed in mijn plan meneer. Zie meneer, en vraag weer aan wat er nog wat donker meneer. Ik kan schelm. Gaan ze zeggen meneer, heel alle goed aan meneer. Ik beledig hem in het dorp, meneer. En mensen, ik weet mezelf. Ik weet mensen, maar ik ben omgeven al ook, meneer, maar ik denk niet aan Allah. Als je niks, ik denk soms te eten, ik wil niemand. Ik zoek me, laat het zo, goed je meneer, ik trok je zo goed. Alle tom te gaan bakken, dat bij zo'n tijd. Ja, meneer, al wat ik, meneer, wat ik verwacht, meneer, niet verweer. Alles het nou, iemand zei, zoals iemand zei, ja, toen ik wel die school, die bosjes, die school maken, meneer. Nee, maar ik ga niet meer werken, meneer. Ik moet niet pad staan, meneer. Ik ga niet meer werken, ik weet toch weer. En als ik dood hoor, ik kom niet aan die dorp, ik moet iets eten om te eten. Alles nou ook dit, ik moet ook wat eten. Waarom hij is toch? Ik weet, ik kan niet meer zo geven aan hij zien. Film net aan, film net